Hallo kijkers van Science Praat, welkom bij een nieuwe aflevering van Pokémon. Harry Potter Generations met Rusty. Kijk, ik ben helemaal van apropos. Ik wist dat wij Pokémon deden, maar... We deden ook al Mario Party volgens de eerste aflevering. Ja, daar ben we dus... Ik ben in de tijd dat we even niet opnamen, ben ik dood gegaan. Rusty was gewoon verder aan het spelen zonder dat we eigenlijk... Ik was wel meteen teruggelopen naar de plek, hoor, dus... Ja. Overigens ben ik... Oh, nice, hij is weer niet naar boven gelopen. Loop gewoon naar boven, jongen. Goed zo. Dan ga ik ondertussen eventjes de timer zetten. Wat heb ik vergeten. Oh, hè? Huh? Hallo Lumosbeeld. Wat moet je allemaal doen om een boek te kunnen krijgen, joh? Heel obstakelparcours moet je afleggen. Ja, daar weet ik alles van. Oh ja, als je denkt dat je daar... Oh, nice! Het is gewoon zo random, daar baal ik zo erg van. Ja, dat snap ik heel goed. Hè? Huh? Oh mijn god! Wat? Ik klop voor... Oh, er staat hier ineens een prefect! Ja. Oh, red hem uit, ineens staat hier ineens een prefect. Oh, speciaal voor jou. Nee, want ik had Lumos gedaan en ineens zorg ik, wie is daar? Schrik me een ongeluk. Een pompoentaartje. Ja, ik schrik me heel ongeluk, joh. Ineens, wie is daar? Psst. Hé, hey, meisje. Psst. Nou, ik heb in ieder geval het boek gevonden. Goed zo. Je gaat me toen niet vertellen dat we dat hele klootstuk weer terug moeten gaan lopen, hè? Ja. Als ik nu weer naar beneden viel, werd ik echt zo boos. Ja, begrijpelijk. Maar kan ik niet gewoon door die deur die hier stond? Boek, laat maar met rust. Nee, ik kan hier niet doorheen. Hier, dit is ook de jump waar het fout gaat, omdat mijn camera niet kan draaien. Hier, weer! Wat is het voor een tyfusonzin? Hij pakt hem gewoon niet vast en ik kan de camera niet draaien, dus ik kan er ook niet beter voor gaan staan. Oh, dat is... Ja, dat is wel echt kut. Huh? Oh, pjoe. Oh, huh? Echt, deze game... Ik heb namelijk ineens weer mijn mantel om. Ja, want nu moet jij... Weer gaan sneaken. Ja, ik mag weer gaan sneaken. Ik mag dat hele klote stuk, mag ik nu terug gaan lopen. Ja, bekende plek hier. Oh shit, nou is Vilder er. Is dat erg? Oh, Vilder kut, kan... Kut. Dit was mijn eigen fout. Nou ja, semi. Ja, ik zag dat boek, ik zag het boek, dus... Yo, maat, kom niet naar mij toe lopen! Harry, niet tegen de boekenkast aangaan. Hoi, Vilder. Mag ik vragen waarom er zoveel prefects op die ene kleine plek zijn in het kasteel? Als ik het had geweten, dan had ik het je verteld. Volgens mij zijn er meer prefects dan dat er prefects zijn. Ja. Hebbes. Ja, ze hebben mij. Maar ik vond het wel mooi. Hij zegt hebbes, maar ze hadden hem al. Oh, ik kan de camera niet draaien. Dankjewel. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Nee, je hebt me niet! Je hebt me niet! Kijk dan op welke afstand ik nu moet spelen. Oh, Vilder! Hi, Vilder. Doei, Vilder. Waarom is zijn weer. Kat hier? Milan, even een kleine tip. Zijn kat is ook een prefect. Ja, dat weet ik. Ah, oh, tuurlijk, dan staat er eentje daar met zijn blij gezicht.
Oh. Ja, toen nog staan ze met z'n tweeën bij die deur. Gewoon om jou te pakken. En wij zijn weg hier. Is het je gelukt, Milan? Ja. Yeah. Applausje voor Milan, dat het hem toch gelukt is. Na al die ellende. Echt hoor. Een pompoentaartje. Chapeau. Oh, hoppie. Nee. Kale foppen niet te stoppen. Kale foppen, oké. Okay. Goed. Tweede verdieping, leeskamer, langs de... Foppen heeft het boek gestolen. Geen probleem. Oh. Foppen heeft het boek gestolen, oké. Okay. Foppen, hier komen. Wat zit je nou? Je kijkt me niet eens aan. Okay, waar ga je heen? Want, ik Lumos helemaal de galmoer in. Vinketering, oh. Dat kan ook. Lumos! Lumos! Oké, Milan, ik heb nu dan nu een vraag voor jou. Yeah. Waarom zit Foppe op de trap te wachten? Lumos! Dat is een goede vraag. Ik heb het antwoord niet, sorry. Ja, nee, ik denk vraag maar eens, hè, want hij zit serieus te wachten op de trap. Liep hij trouwens hier naar binnen? En ik weet dus niet of hij hier naar binnen was gelopen, want hij liep ergens een verdieping in, maar ik weet dus niet welke. Dit was dan de vijfde, want niet magische studie. Oké. Specifico. Volgens mij is hij hier. Oh, hi. Ik heb toch niet verteld dat hij naar die meisjes heen loopt, hè? Jawel. Speciaal voor jou. Oh, wat fijn. Dankjewel, Foppe. Wat fijn dat je mij mee hebt naar de dames wc. Dit plasma. Oh, nee. Oké, waarom krijg ik ineens mijn boek terug? Ik hoef niet eens te vechten tegen hem. Potter is op de meisjes toiletten, René. Oh, ik ben nou bij die spiegel. Specifico. Oh, hey, Perky. Perky. Oh, de spiegel van Nerigheb. Onze grootste verlangens. Oh, het spel werkt zo lekker mee, hè? Ja, heerlijk is het, hè? Oh, nou, vooruit. Ah, het is gelukt. Stinkels. Nou, hij kent zijn familie wel, maar volgens mij wil hij die kant niet kennen. Geheime tunnel. Wie is daar? Geheime tunnel. Door de bergen. Geheime tunnel. Mm-hmm. Oh ja, dit is toen je vals speelde, dit stukje. Oh ja, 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 ja. Oh. Ja, professor, ik ga mijn bed in. Kan ik van... Ja, kijk, top. Terwijl het bij Milan nog nacht is, is bij mij dag. Ja, wrijf het lekker in, jongen. Ik heb zo'n idee dat we zometeen een boze Milan hebben. Zometeen pas? Ja. Ja. Dat boek namelijk. Ja. Al je voor Jan met een korte achternaam. Echt? Ja,
Hermelien kan niks over hem vinden. En ik heb de bezem, let's go! Wat was dat in hemelsnaam? Hallo Nimbus 2000. Je hoeft niet te zwerkballen in deze game, of wel? Volgens mij wel. Volgens mij kun je er wel. Volgens mij heb je wel eens werkbal. Oké. Dus ik weet dat je een 2 sowieso. Oh, Europa is een prefect. Wat yo! Ja, zie je, dit is niet aan mij. Ineens uit het niets staat daar een prefect. Ja, gelukkig is die makkelijk te ontwijken. Ja. Oh, we mogen naar professor Banning. Om incendio te leren? Ja. Nou, helemaal niet. Ik denk dat jij even ver uit de boom blijft voor Milan. Want hij is dood gegaan bij die trap voor dat boek voor jou. Dat je volgens niks aan hebt. Precies. Dus, zeggen, want hij weet toevallig een specifieke spreuk. Ja, spread. Ja, was fijn gekend te hebben. Hermelien is hartstikke dood. Oh. Kijk, waar is... Oh. Je moet er niet zien. Oké. We moeten nou gewoon terug, toch? Ja, als je het boek eenmaal hebt wel. Ja. Nee, dit is... Bezweringen. Wat is dit? Heb jij niet al eerder bezweringen gehad van Banning? Als jij het zegt. Ik bezweer jou. Hebben we van hem niet passief toch geleerd? Als jij het zegt. Ah, ik weet het zelf niet eens meer, joh. Heet dat zo, dat vuur wat Azula afvuurt? Ja. Ja, dat heet blijkbaar klokjesvuur. Klokjesvuur? Ja. Sure. Ja, ik wil zeggen, als hij het zegt. Wat was dat in hemelsnaam? En Marien, hoezo weet jij welk ding hij bedoelt? Ik weet dat hier iemand is. Ik hoor het. Wat was dat voor geluid? Speedrun! Ja. Nou, eens kijken of... hij heeft dit stukje gehad. Nee, ik deed een speedrun, denk ik. En dan draaien we rechts de camera, want die werkt natuurlijk weer niet mee. Er kan hier maar beter niemand zitten. Wat hoor ik? Oh, er ligt hier meteen een uitdagingsschild. Tuurlijk, het moet wel een uitdaging zijn. Ja. Yes. Oh, oké, en daar hebben we het boek. Maar hoe de hel kom ik daar? Magische poeder. Klinkt logisch. Ja? Ja. Oké, vuurkrap, ga jij maar gewoon eventjes lekker daarheen. Foei, stoutertje, straks word je gestopt. Zo. Moet ik dit induwen? Ja, dat is Flipendo. Poppen, alsjeblieft. Ah, zo kom ik dus omhoog. Geef hier, ja. Dat is niet van jou. Ik ga hem bezoeken, moet je vervolgens een Flipendo ding hebben om vervolgens een Lumos ding tevoorschijn te kunnen laten komen. Ik ben hem al voorbij gelopen, Foppen, lol. Ja. En dat had ik dus ook. Hij beweegt pas zodra hij voorbij met die lopen. Ja, dan moet je... Ja, we moeten zo meteen eens opletten. Hij staat te wachten op de trap. En dan pas beweegt hij. Zee, snap jij het, of... Nee. Doorlopen! Oeh, heeft een vuurcrab. Dus hiermee aan het vechten. Ja, nou, vuurcrab heeft het even lekker gezellig in de lava, volgens mij. Mr. Lava Lava. Tenminste, als het lava is. Nee, het is gewoon een... Vuurtje. Ja, gewoon een hete vloer. Ik hoef je stomme boek niet. Maar ja, ze kunnen me van daar niet van niet meer raken. Maat, als je mijn stomme boek niet hoeft, laat dat boek dan los. En het is... Leave the book alone. Oh. Ik zie Harry en Harry's papa en mama, zie ik. Oké, wacht, hoe de hel kom ik dan bij die? Springen.
Ja, even Jackass uithangen. Ja, doe maar. Okay. Wat kan er nou fout gaan? Alles. Want ik sta in de fik. Hey, nou, ik zie mijn familie. Ik geef je een hint. Oh, oké. Okay. Even kijken. Die Vendel. Zou zichzelf in de spiegel precies zo zien. Als hij werkelijk was. Oké, okay, zeg toch die Vendel, joh. Dan laat hij ons zien wat we willen. Wat we maar willen. Ja en nee. Oh, een kist. Hij toont ons niets meer. Die Perky kan wel hoeren. Ja, dat kan Perky heel goed. En jij, Harry. Maar ja. Oh, kijk, één pak tovenaarskaarten. Jij ziet al je verwanten nice. Staan. Maar onthoud goed. Oh, ik kan zo meteen gaan ruilen met iemand. Hey Harry, wil jij ruilen? Ja, ik heb gewoon 2 dubbele. Wow. En gek geworden voor die spiegel. Dus ik kan zo meteen lekker ruilen met mensen die tegen mij gaan zeggen: hey Harry, wil jij ruilen? Zoek er niet meer naar. Oh, ik heb Rowena Ravenclaw. Is niet goed om lekker Rowena. En te vergeten om te leven. God, wat een Defender-verspilling. Echt hoor. Zit gewoon niks achter. Oh. En dan nu naar bed. Oké, okay, ineens besluit Harry te gaan springen. Hier komen ook van die spookdingen. Oh, ik ben nu nog aan het kijken hoe ik omhoog moet komen. Ja, waar jij nu bent, daar komen ook van die spookdingen. Kan je met Lumos niet zo geheime gang of zo hier vinden? Als ik jou daar nu mee geholpen heb, dan word ik boos. Nee. Nee, ook niet tegen de muur aan? Jammer, nou weten we nog niks. Vooruit, neem ook wat spek. Ja, ik zei, dan moet ik even elke muur afgaan. Ja, zie je, maat, ik ben jou zo fucking hard aan het helpen weer. Dit is niet normaal. Hey, wie had jou geholpen met die trollen? Dat maakt niet uit. Ik zeg gewoon dankjewel, Milani. Ja, dankjewel, Milani. Goed. Maar ik krijg nooit post. Ik zeg, Milan heeft nog het beste ding wat je kunt krijgen. Nimbus 2000. Ja. Dat zijn een hele hoop Nimbussen. Ja, zeker. Ja, je krijgt er ook meteen de moeilijkheidsgraad de Nimbus bij voor het WK's werkbal. Ja. Ondanks dat je die al gehaald hebt, maar toch. Maar probeer niet tegen al te veel torens op te knallen. Nou, wat fijn. Nee, je hebt gelijk. Het was inderdaad Lumos te gebruiken bij die muren. Mm-hmm. Dus altijd maar de vraag, want je hebt er 4, dus dan moet je de goeie even zoeken. Waarom heb ik nou de goeie? Oh, hi, Lumos. Ik zie je daar. Ik ga straks een ander boek doorlezen. Opmerkelijke magiërs van ons tijdsgewicht. Misschien staat daar iets in over. En. Oké, ik krijg 1 plateau. Oh, ik heb inmiddels een 2e ding gekregen, blijkbaar. Nou, dan heb je genoeg kaarten verzameld. Ja. Ja, die zul je bij Voldemort wel nodig hebben. Dus. Hey, een uitdagingsschild. Zeggen, Milan komt zo, geest, wacht eventjes. Hij zit mij helemaal af te slaan, hij is op zoek naar jou. Wow. Ah joh. Het. En het. Dit is niet goed, kut. Huh? Oh, ja, wel joh. Oké, hoe blus ik dit? Hij is in dat vuur staan. Nou, ander keertje misschien. Ik ga in de vuurbeker ga ik wel even lekker in het vuurtje staan, hè. Ja, dat zal vast gebeuren. Want oh ja, absoluut. Er zit zo van die kutstukken tussen. Ja, maar dat, ik zeg, het ergste van de vuurbeker vind ik, je moet de levels meerdere... Oh. Ja, oh. Je moet de levels 100 keer doen. Ja, voordat je een keer verder kan. Van helderblauwe vlammen. Nog een halve minuut en dan moet je stilstaan als ik zeg stilstaan. Hé, hey, niet ja, meer vast spelen en zo. Omdraaien, even vliegen. Oh, jezus Harry. Hey Harry, wil jij daar? En duwen. Zo, al die moeite zodat dat ding omhoog gaat. Ja, oh, tijd is om. Ik heb mijn controle losgelaten, oké. Hé, wat? Ja, dat is waar ik het net over had. Ik wil jullie
bedanken voor het kijken van deze aflevering. Vond je dit een leuke aflevering? Doe een duimpje omhoog. En dan zie ik jullie heel graag bij de volgende aflevering. Adios, amigos.